net een stukje gestuurd pad met een gras aan beide kanten. Hij staat met wieltjes in de kant aan en dan stuur je steeds waar eronder staan. Het gras dat kool van mondig veel voor. Ik denk dat goed zien. Dat zeker meer dan 5, 6 en toen kreeg ik hem weer. Dat is geluk aan. Hij geeft wel harder als ons, joh. Jij ook. Dat is een smalle bandje. Ja, die hè? Dat is op beton. Dat is op beton. Beton. Dat kan ik zo. Dat is wel een voor de huis. Ja, dat is ook beton. Zo makkelijke route. Dit blijft een mooi rondje, hè. Kijk al. Ja, wel heftig, hè. Dit Wel is in een het van de begin. mooiste routes. Ja. Hij Hij heeft een beetje... Wie? Scoren van Ja, dat is ook super. Maar gewoon los en zo. Dit vind ik ook Scoren, ja. Het is eigenlijk een beetje een combinatie van Leermelen Helmond, vind ik wel dit. En een paar stukjes sneeuw. Ja, en een Ik beetje. vind meer van Montferland, Sterrenberg. En scoren. Een beetje Combinatie. Nou, wel een beetje hoender worden hier. Ja, denk ik. Ja, hoe dit wordt, man. Ja, niet door het man. Je ziet die gewoon in Montferland. Ja, die kom je hier ook tegen. Man van Nul, Dat is ook een combi. Ik zat in een pauw Ik weer, vind- een Tekkenburg zit er ook weer in. Ik vind al, ik moet heel eerlijk zeggen, dit gaat toch niks bom geworden. Nee, dat is Ja, niet water. vader. Of hij dat niet Brinkman meegekregen? noemen we bijna. Hij dat niet meegekregen geworden. Wie zal hier naar gewonnen gaan? Ja, ben ik wel. Oh, zo nog gewoon in.